wel verweet. Dus ik was toch niet gebouwd en investeerd. En dat ik omdat zit nog in. Toch spelen we in het snow. Wees kopen en hoe drinken. En dan niet goed, wie je ziet of wat je dus de wat niet de klok. De mooie we sliep in onze kop. La la la. Dat het niet zo snel. Ja man, ik ben gewoon van leven. Tot de sfeer is goed. Jori Beer, Joske Peters, winnaars van de liedjesavond dit jaar. Gefeliciteerd hè. En hoe voelt dat? Geweldig. Het is echt een verrassing hoor. Oh, ik kan het gewoon niet geloven, de ganse tijd niet. Nee, zo heb ik dat niet pas. Nou, jullie hebben een aantal keren repetitie natuurlijk gehad, gisteren ook generale repetitie. Krijg je dan al een beetje een idee welke nummers er hoe gaan scoren en of jullie er ook zelf bij zitten? We hebben wel een idee, maar het is eigenlijk heel anders allemaal uitgelopen, dus ik kan eigenlijk niks van. Je hebt een idee en ja, je hebt wel echt nummers die je echt goed vindt en bij de betere vindt huren en ja, die nummers die zitten er nou bij de eerste vier zitten er ook bij. Hey, en wanneer zorgde het aankomen dat je ging winnen? Want ik was even bij jullie toffel en ik zag dat jullie het ontzettend spannend vonden, maar op een gegeven moment kreeg je het natuurlijk in de gaten, of niet? Ja, want dan hadden de hoofdjury en dan kreeg je 22 punten en dan is het zo van, wow, wat leuk. En 22 punten is wel echt veel en dan zijn er wel dat je al bovenaan stoot en die 20 punten is gewoon echt een meerderheid. En dan zitten er een keer 11 punten en dan nog een keer 11 punten en dan is het van, oh, we staan nog steeds bovenaan en dan is dat kei leuk, ja.